De kickstelling van deze week is: ik vind Nederland een prima vakantieland. Wij gaan de mensen vragen of ze het met de stelling eens zijn. Ja, ik vind Nederland best een prima vakantieland. Ik vind wel dat je dan je bepaalde 8 dagen moet kiezen waar het echt warm is. Ik kom uit Amerika en in een gebied waar het wel, je hebt een hele zomer van te kiezen. Dus ik vind dat soms, ja, je baalt ervan als je alleen regen en koud krijgt. Maar dan, ik vind dat veel vakantiegangers toch genieten. Ik vind eigenlijk van niet. Of ja, aan de ene kant wel, maar het is leuk voor toeristen, maar als je zelf aan Nederland gewend bent, is er niet meer zoveel te beleven. Soms is het weer heel goed, maar soms kan het ook heel veel tegenvallen. Dus als vakantieland zou ik toch zelf als toerist niet naar Nederland gaan. En jullie? Ik vind zelf, het ligt er eigenlijk aan welke plaats je toe gaat. In Zeeland is bijvoorbeeld helemaal niks te doen. En waar zou je dan naartoe gaan, denk je? Ja, de grotere steden, Amsterdam, Rotterdam, Utrecht, Brabant, zo. Ja. Maar ik zou het niet garanderen als vakantieland. Nee, ik ben het eens met hen. Ben jij het mee eens? Ja. Zou je niet een dagje willen vakantie spenderen? Ja, misschien naar Amsterdam of zo, maar voor de rest niet. Ja, dat is een beetje moeilijk te zeggen, want het weer verandert nogal snel hier. Maar ja, zoals je nu ziet, nu is het gewoon goed te doen. Dus ik denk dat we niet mogen klagen. Ja. Dus het is wel een redelijk vakantieland, denk ik. Voor de toeristen, zou je voor de toeristen ook aanbieden om naar Nederland te gaan? Zeker. Toch wel. Vooral voor de kust, hè? Hier in Zeeland dan, hè? Ja, ik ben met de stelling eens? Ik ben met de stelling eens. Omdat Nederland heeft een mooi kustgebied. Daar komen heel veel Duitsers en Belgen op af. En het is goed te doen hier. Stop. Helemaal goed. Dat Nederland een prima vakantieland is. Ik begrijp wel hoe je nadenkt. Op een 7 van 10. Hier heb je altijd dezelfde dingen te beleven, nooit een Dat is keer iets misschien leuk wel speciaals. voor naar het strand te gaan of zo, maar voor de rest. Dat kan je eigenlijk ook, ja. Dat kan je overal wel een beetje doen, toch naar het strand gaan. Ik vind het een uitstekende stelling. Wij gaan graag op vakantie in Nederland. En dan hoef je niet zo eindeloos ver te reizen. Nederland heeft prachtige verschillende landschappen. Van de zee tot aan boslandschappen, tot aan polderlandschap. Dat vinden we prachtig. Nederland heeft natuurlijk enorm veel cultuur en geschiedenis, en prachtige steden. Je kunt eigenlijk op allerlei wijzen in Nederland prima vakantie vieren. Het zit hem niet in de afstand, het zit hem in de wijze waarop je gewoon los kunt komen van je dagelijks werk. En dan kun je ook heel dichtbij prima vakantie vieren. Want dat is een ervaring vaak van mensen die heel ver weg gaan, alsof dat het enige is. En dan zijn ze daar en dan nemen ze nog de ballast mee van heel hun werk. Dus het gaat erom dat je innerlijk loskomt en dan dichtbij, hoef je niet zo ver te reizen. En er is heel veel aan biedt Nederland als vakantieland.